De dagen na de brand, die het insloeg in de cadeauvoordeelwinkel in de Westereen, wie een zwier. Wat voor haar eigenaar Alex Wijnsma talieke te vallen, blijkt voor eerst het eind van zijn winkel. Dat is in eerste instantie, denk ik van nou, misschien een keer we redelijk snel wel los. Maar ja, achterna is het gewoon eigenlijk een hele levenswerk. De bloed, zweet en tranen die we gewoon hebben om de winkel te krijgen zoals er nou is. Juist dat het helemaal fort is. Dus 20 tot 30% van de producten ben eigenlijk helemaal opbaand en de rest is gewoon onverkoopbaar. Maar hoe is het voort dadelijk die bedrijf kwijt? Die kantoor is voort, die een inpakbalie, dus we versturen producten via internet. Dus de apparatuur, alles is voort. Dus kist gewoon net direct weer even opnieuw beginnen. Net sinds de klap krijgt Alex een soort type van klanten, familie en mensen uit de buurt. Verschrikkelijk volle WhatsApp-berichten kregen. Alleen de eerste dag had ik 168 WhatsApp-berichten van al die mensen die u sterkte mensen, maar echt vregen om te helpen. En de mensen die we uiteindelijk vregen om u te helpen, die ben je massaal opkomen draven. Dus daar ben we heel erg blij mee. Alex leert als zijn Battesgold, wat nog in aardig goede conditie is, op keepje. Het pand zal volslijn opknapt worden matten. Dit keer sa een jelly het worden. Maar Alex is net van doel om daarop te wachten. Je had toch zoiets van, ja, als we 4 maand wachten maar op een verbouwing, dan ben we begin van het hier. En dat is helemaal net handig om dan weer hier te gaan. Echt online net. Dus je bent toch wel van plan om ergens in de omkring van de Westereen een tijdelijke winkel te starten. We hopen dat ergens in oktober te kunnen doen, staat het weer klaar binnen voor de feestmaand. Dat we in ieder geval onze klanten nog meteen kunnen met leuke cadeautjes voor die tijd.